Yeah. Okay, this different. Why? Just trying to fake it, waiting to get through. Losing my patience, and nobody knew. But somehow you always do. Management. Levensactie cellen niet. In het donker plek betaal mijn woorden, breng die liggen die ik grind voor opportunities. Mensen wie het example, mensen wie het dat ik eindelijk zie. Zeg het is lief voor mij, maar ik kan zien dat jij bedoelt het. Levensactie cellen niet. In het donker plek betaal mijn woorden, breng die liggen die ik grind voor opportunities. Mensen wie het example, mensen wie het dat ik eindelijk zie. Zeg het is lief voor mij, maar ik kan zien dat jij bedoelt het. Zeg dit maar, die voelt het. Ja, het is altijd jammer, maar ik zie niet dat je proeft het. Voel ze zo one-sided ding. Liefde gaan door feit, zo geef je hart, ik geef je honesty. Ik was te veel gebreekt, that's why je mij nooit weer gaan onderzien. Zeg dit maar, die is het die. Hij dit gooi ik vieren op, zoals ik mezelf een overkill. Zij het ook net gechat van, zij lijkt altijd net die overwies. Praat je weet van niks af ie. Ik snel in die werk van, ik kom werk nu naar mijn purpose. Top is bij zijn derde voet, ik moet mezelf prepare voor die. Amper 6 voor 6, ik tel zit daar, hij was me everything. Ja, je is me everything. Niemand ooit is hij niet, hij is die ouwe, hij was me pa geweest. Nog steeds nog nooit me pa gezien. Ons praat nu over leven, weet hij of ik kan vergeven niet. Ik zie type of person wat net gloed dat ik is uitgekies. Weet dat ik is uitgekies. Ik zie type of rapper wat niet spit en hij zit chillen zien. Just trying to fake it, waiting to get through. Losing my patience, and nobody knew. But somehow you always do. Levensactie cellen niet. In het donker plek betaal mijn woorden, breng die liggen die ik grind voor opportunities. Mensen wie het example, mensen wie het dat ik eindelijk zie. Zeg het is lief voor mij, maar ik kan zien dat jij bedoelt het. Levensactie cellen niet. In het donker plek betaal mijn woorden, breng die liggen die ik grind voor opportunities. Mensen wie het example, mensen wie het dat ik eindelijk zie. Zeg het is lief voor mij, maar ik kan zien dat jij bedoelt het. Ik kan zien dat ik je ogen vis. Toen ik rijd op bro, je altijd motion. We gaan beloftes maken bro, maar op het einde van de dag is niemand meer aan nie. Dus bij jezelf, zag je ims en fok pizzas.